In dit systeem ontvangen wij paniekalarmen van noodknoppen in dit geval. Dat zijn mensen die dragen zo'n knop en, omdat ze tijdens hun werkzaamheden bedreigd kunnen worden of een bepaalde dreiging. En op het moment dat ze in een onveilige situatie komen, dan kunnen ze die knop activeren. Die krijgen wij in ons systeem binnen en daarop nemen wij de afgesproken actie. Als wij ingeluisterd hebben en we horen dat het inderdaad foute boel is, dan zetten wij de melding door naar de politie. En die neemt dan de regie over. Ja, secondewerk. Ja. Veel mensen die lopen tijdens hun werk het risico om in een gevaarlijke situatie terecht te komen. Bijvoorbeeld agressie, geweld of een incident tijdens het alleen werken. En op zo'n moment is het heel belangrijk dat je overal en altijd alarm kunt slaan. Bij een collega, bij de hulpdiensten. Dat je iemand kunt bereiken op zo'n moment. Het is een heel veilig systeem. Die weet als er wat gebeurt, dan wordt er ingebeld en er wordt afgesproken actie ondernomen. De melding komt binnen bij de alarmcentrale. De centralist die ziet op zijn scherm van wie die noodknop is, welke organisatie daarachter zit. En die opent onmiddellijk een meeluisterverbinding met die noodknop. Daar hoeft de gebruiker niks voor te doen, maar er wordt meegeluisterd met de situatie. We kopen de melding in SCS. Daar komt de melding binnen als een overvalmelding. Ik ga inbellen met de noodknop. En dat is in dit geval een voorgeprogrammeerd nummer. En als ik aan het inbellen ben, dan krijg ik te horen wat er op de achtergrond allemaal aan de hand is. Vervolgens ziet hij ook de locatie in beeld, waar die noodknop op dat moment is. En ik kan ook zien via de EP-tracker waar de noodknop zich op dit moment bevindt, hè, welke positie. En dat is in dit geval in Duiven ter hoogte van impact 2. En als de centralist hoort dat er daadwerkelijk wat aan de hand is, dat er ruzie is, dat er gedreigd wordt, dat er om hulp gevraagd wordt, dan wordt de politie gebeld en die zijn dan ook verplicht om daarop te acteren en aan te rijden. Het is over het algemeen een klein apparaatje wat je makkelijk mee kunt nemen, waar een knop op zit om mee te kunnen alarmeren. Wat je om je hals, aan je riem, in je zak, op allerlei manieren bij je kunt dragen. Het apparaat is voorzien van een multinetwerk simkaart, zodat je gebruik kunt maken in Nederland van alle beschikbare netwerken en dus ook eigenlijk altijd bereik hebt. We hebben een heel flexibel alarmeringsplatform en van daaruit kunnen we eigenlijk per noodknop bepalen waar een alarmmelding naartoe gaat. Of die naar de alarmcentrale gaat of intern naar collega's via paging of een spraakbericht. En dat kan zelfs binnen een dag veranderen. Dat je 's nachts naar de alarmcentrale doorgeschakeld wordt en overdag collega's in je bedrijf oproept. De betrouwbaarheid van onze systemen is vooral voor onze klanten van enorm belang. Want het kan uiteindelijk gaan om het redden van mensenlevens. En op zo'n moment, ja, dan moet je gewoon er echt van op aankunnen dat het werkt.